Er zijn objecten die worden gebruikt. En het wordt meer en meer agressief, het hele handeling. Dus ik denk dat het toch wel ter sprake is dat we toch wel meer aandacht moeten schenken aan de wetgeving van wat betreft de seksuele mishandeling van minderjarigen. Dus we zijn bezig met de campagne. En we zijn ook ervan op de hoogte dat het een heel delicate situatie is, waarover men niet wil spreken, maar dat we toch wel even aandacht moeten schenken en aan de populatie even laten weten dat het gebeurt hier op het eiland. En dat we toch wel aandacht daaraan moeten schenken als een geheel, als een bevolking. Dus niet in zijn eentje, maar als een bevolking. Dus vandaar dat we iedereen ook vragen om eventueel als je informatie heeft omtrent die van toepassing kan zijn voor wijziging aan de wetgeving, dat je die toch doorgeeft. Want hoe beter we de wetten updaten, hoe beter het is dat we de slachtoffers kunnen verdedigen als het komt dat het bij het gerecht terechtkomt. Dus vandaar dat we toch wel veel aandacht hier aan gaan schenken. En we hebben al een wijziging aan het parlement ingediend. En die moet in ieder geval de weg doorlopen. Maar zodra zij klaar zijn dat zij ons bij het parlement gaat oproepen, dat wij in ieder geval klaar zijn om met de deskundigen terecht te komen bij het parlement en het een en ander vragen die ze daarover hebben, om die te beantwoorden. En eventuele andere wijzigingen, ook die wij van plan zijn in de toekomst, om die ook naar voren te brengen. Ja, het is een campagne, dus wat betreft de informatie, die gaat grotendeels uit via de internet. Want we hebben eentje gehouden bij de Sint-Pieters, maar vanwege de onderwerp krijgen mensen niet, dat ze niet terecht bij de plek ter plekke komen. Dus we hebben besloten dat wij de sessies op internet zullen houden. Maar in principe gaan we ook op de billboards gaan we ook messages, dus verschillende advertenties hierover zetten. En we gaan ook de verschillende media's gaan we gebruiken om de informatie terecht bij de bevolking te krijgen, om meer van die steun te krijgen, emotionele steun, die we nodig hebben om door te gaan en om de bevolking ervan bewust te maken dat het gaat om iedereen. Ja. Dus iedereen moet dat we dat gezamenlijk gaan doen en dat we de wetgeving gaan toepassen. Toepassen is speciaal voor de slachtoffers.